Ciao tutti, hallo iedereen en welkom weer bij een nieuwe aflevering van Farming Simulator 22. Er is iets ergs gebeurd. In het begin had ik het niet eens door. Maar het begon met dat ik tegen een hek aanreed die dicht was. En ik dacht, oké, raar. Weet je, ik heb dat hek niet dicht gedaan. Dus, what's going on? Uiteindelijk kom ik erachter dat elk hek dicht is, terwijl ik niet alle hekken heb dichtgemaakt. Waarschijnlijk is er een update geweest voor de Kamsden map, voor PlayStation of in ieder geval PlayStation 4 Pro. Er zijn opeens features verdwenen, zoals de mogelijkheid die we hadden om dieren te zetten in de dierenverblijven die al bestonden in de map zelf. Dus dan hoefde je alleen een stuk land te kopen en dan kon je gelijk dieren plaatsen. Dat is allemaal weg. Allemaal. Ja. Precies. Zie je dit gezicht? Ja, zo voel ik me. Ik was echt teleurgesteld. Ik heb wel contact opgenomen met Giants. En later in de video zal ik jullie vertellen wat het antwoord is wat ik heb gekregen van Giants zelf. Maar voordat de map is veranderd, gaan we eerst de balen ophalen die nog op het veld liggen van de vorige aflevering die echt dramatisch was. Ik zou zeggen, die moet je echt gaan kijken. In ieder geval, daar gaan we mee beginnen. En ik wens jullie heel veel plezier met deze video. In ieder geval brengen we dit hier. Want het is wel duidelijk dat ik er niet 100% bij ben. Het is echt verschrikkelijk. Eerst breng ik al kuilvoer daarheen. Wat nog geen kuilvoer is. Ik was weer te enthousiast. Te enthousiast. Gelukkig heb ik het nog niet verkocht, hè. Het is echt een wonder dat ik het nog niet heb verkocht. Want al zou ik het verkopen, dan zou ik dus de prijs van gras ervoor krijgen. En niet de kuilvoerprijs. Oké. Nou. Zullen we deze dan maar even ernaast droppen? Ik bedoel, het ligt toch al in de weg. Dus dat maakt ook niet meer uit. Nou, dan gaan we maar lossen. Hij duwt het dus de balen ervan af. Dat is wel nice. Oké, bijna eraf. Ik moet dus nog naar voren rijden. Zo. Blijven zitten. Dan gaan we dit hek dicht doen. Dan gaan we terugrijden naar de boerderie. En ik hoop dat ik geen boete krijg omdat ik dat daar dus laat liggen. Maar goed, het duurt 3 maanden. Dus september, oktober, november, december. In december ongeveer zal het klaar zijn. Nou, dat is eigenlijk wel een perfecte tijd. Want uiteindelijk ga je er toch meer geld voor krijgen. Nou, we hebben wel weer een stukje van de map gezien. Nog niet helemaal. Maar ik vind het wel echt een mooie map om te rijden. Echt waar. Daar kan ik niks zo slechts over zeggen. Het is echt een prachtige map. Het enige nadeel vind ik dus de struiken, de hekken. Alle hekjes waar je doorheen moet. Maar dat kan ook aan mij liggen, hoor. Dat ik gewoon een... die dit gewoon niet kan. Ik denk dat ik hem beter naar het veld kan rijden. En dan gaan we toch via hier. Want hier ging het denk ik toch wel wat beter dan via dat andere hek. Zat ik toch weer klem. Really? Zo'n klein stukje. Dit randje. Dat rij ik weer... Ach. Nee, dit is echt erg. Dit is wel echt... Oh nee, ik heb vanaf deze kant nog niet erin gereden, hè? Nee. Precies. Sorry, niks zeggen, buurvrouw. Niks zeggen. Ik doe echt mijn best. Echt mijn best. Ik ben zelf heel klein, hè, in real life. Dus ik ben gewoon niet gewend om... Oké, nee, dit gaat echt slecht klinken. Ik wou zeggen, ik ben niet gewend om lange dingen te rijden. Oh. Nou ja, jullie snappen wat ik bedoel. Lange aanhangers. Ik heb sowieso geen rijbewijs om een aanhanger te rijden. Maar dat is jullie denk ik wel duidelijk geworden. Oké.
Weet je wat? Ik ben hier nu toch, hè? Ik ga het gewoon ophalen. Nee, ik ga het toch ophalen. Want dan heb ik het maar gehad. Oké, dan gaan we hier weer netjes doorheen. Ik heb wel het gevoel dat het al beter gaat. Maar laat me niet te hard zeggen. Want daarnet zei ik ga hierheen, zodat ik niet tegen hekken aankom. Ik zal dit hek even dicht doen, want... Oh, ik heb alle hekken opengelaten. Nou ja, ik ga toch straks weer terug. Volgens mij gaat dit goed, hoor. Ja, het gaat perfect. Maar... waarom kan ik hem niet loskoppelen? Hè? Jongens, er gaat iets mis hier. Ik kan hem niet loskoppelen. Uh-oh. Heb ik het zo gesloopt? Wacht even. Even de motor uitzetten. Weet je wat? We gaan het gewoon zo proberen. Ik ga hem gewoon door midden zagen. Nee hoor, grapje jongens, grapje. Dat gaan we natuurlijk niet zo doen, maar hij doet wel echt kapot raar. Echt raar. Dus beter ga je los nou gewoon en naar mij luisteren. Hè? Oh, nu deed hij het wel. Nou. Zo, dan gaan we deze hier plaatsen voor nu. Nou, wat we gaan doen is, we gaan case 2 pakken, want we gaan het land ploegen. Zo, motor aan en gaan met die banaan. De ploeg staat hier al te wachten op ons. De reden waarom we case 2 gebruiken, de middelgrote tractor, is omdat deze 261 pk heeft. En de andere case 1, die heeft 175 pk. Oh. Maar de ploeg, daar is minimaal 180 pk voor nodig. Dus dat betekent dat de kleine trekker het gewoon niet aan kan eigenlijk. En jongens, oh my goodness. Dus ik weet niet wat er is gebeurd, maar alle hekken waren dicht. Ik heb een kijkje genomen, ik heb het gespeeld, ik heb afgesloten, ik heb van alles geprobeerd. Alle hekken waren gesloten en ik heb een probleem. En ik weet echt niet wat ik hier aan kan doen. De triggers voor het zetten van dieren op het land is verdwenen. Dus ik kan geen dieren meer op dit land zetten. De schapenweide is verdwenen. De kippenren is verdwenen. Alle triggers bij de koeien zijn verdwenen. Bij de paarden zijn ook alle... die springdingen verdwenen. Ik ben hier echt niet blij mee. Echt niet. En ik weet niet hoe dit kan, want ik heb het gewoon opgeslagen na de laatste keer dat we klaar waren. En toen was alles er nog. En nu, kijk, het is weg. Dus het loopt weer helemaal in de soep. Want kijk hier, deze hekken heb ik nooit dicht gedaan. En nu zijn in één keer allemaal is het dicht. Dus we kunnen geen dieren meer zetten waar we het eerst konden zetten. Want er was altijd een trigger, een dierenvenster. En dan kon ik ervoor kiezen om hier dieren te zetten. En dat is gewoon verdwenen. Echt raar, hè? Ik weet niet of meer van jullie dit hebben. Maar ja, ik zou wel graag een oplossing ervoor willen hebben. Ik ga gewoon... Ik denk dat ik Giants gewoon een bericht ga sturen erover. Want het kan natuurlijk niet. Mijn hele plan die ik had voor deze boerderij, of deze map, loopt eigenlijk gewoon in de soep. Zo. Nou, wat we gaan doen is, we gaan dit hele land ploegen. Zet hem even achteruit. Niet hard, niet hard. Oeh. En dan gaan we hem uitklappen.
En laten zakken. En dan gaan we gewoon beginnen met, ja, met ploegen. Dus ja, ik vind het wel heel erg jammer. Kijk, de trigger om het wol te krijgen hier rechts van mij is verdwenen. Alles is verdwenen. Ik heb nog geprobeerd Kamps de map te verwijderen en opnieuw erop te zetten. Met het risico dat ik dus alles kwijt zou zijn. En er is gewoon niks veranderd. Niks. Ik heb het zelfs opgestart zonder mods. Ik denk misschien dat dat het is. Maar dat was het ook niet. Dus ik heb geen idee hoe ik dit nou moet doen. Ik vind het wel heel erg jammer. Heel erg jammer vind ik het. Want ja, ik vond het juist wel leuk om te zien dat de schapen gewoon vrij lopen. Dan dat je dus een, een schapenstal moet neerzetten. Dat ze dus alleen maar binnen bepaalde hekken lopen. En ik vond het juist wel leuk dat ze dan vrij liepen op de map. Ja, ik ben best wel teleurgesteld hierin. Want ja, dit leek me gewoon echt heel erg leuk. En nu is dat eigenlijk gewoon van ons afgenomen. Niet alleen van mij, maar van jullie ook nu. Ja, ik weet dus niet wat ik hiermee aan moet. Ik heb het al gegoogeld en ja, er staat niks over dat meerdere mensen dit hebben. Ik weet wel dat heel veel mensen dit spelen op PC. Dus misschien hebben zij hier geen last van. Ik weet niet of er een speciale update is geweest. Geen idee. Maar ik vind het wel spijtig dat dit is gebeurd. Dit betekent dat we dus niet alleen land moeten kopen. Maar nu moeten we dus ook nog schuren kopen om de dieren in te zetten. Want dat was eerst dus niet nodig. Ik hoefde alleen maar het land te kopen en ja, that's it eigenlijk. Dus dat vind ik wel heel erg jammer. Ik hoop dat het nog gefixt wordt. Maar ja, die paardenren die is al weg. En ik zit te denken, misschien is het een mod of zo die ik heb geïnstalleerd. Maar ik heb niks geks geïnstalleerd. Dus het is heel raar. Het is heel raar. Dus het is nogal een teleurstelling. Maar goed, we gaan dit veld gewoon lekker ploegen. En ja, we zien wel wat we gaan doen. Of misschien dat Giants het al fixt in de tussentijd. Als het nog te fixen is natuurlijk. We moeten een aardig groot stuk veld ploegen. Dus ik ben benieuwd hoe lang we hierover gaan doen. Ik ben echt benieuwd. De tijd tikt natuurlijk door. Het is al 5:30. Ik ben benieuwd of we het gaan halen vandaag om dit hele land helemaal klaar te maken. Te zaaien en alles. We moeten het nog kalken. Ja, het wordt echt een drukke dag. En het is al bijna aan het einde van de dag. Dus het gaat nog heel erg spannend worden of dit... Redden we dit? Ja. Of dit überhaupt gaat lukken. Ja, en we zien wel hoe ver we komen. Er is nog wel een oplossing hoor. Want ik heb nu ingesteld dat 1 dag 1 maand duurt. Dus als deze dag voorbij is, dan gaan we naar oktober. Maar wat ik dus wil doen, ik wil namelijk koolzaad gaan zaaien. En koolzaad kan je alleen nog uiterlijk in september zaaien. Dus dat betekent dat we dat nu gewoon moeten doen. Maar vandaar dus de tijdsdruk. Ik moet trouwens wel zeggen dat ik me een soort van schuldig voel dat we nu aan het ploegen zijn. We hebben in een eerdere aflevering het ploegen behandeld. Heb ik jullie extra info gegeven over het ploegen. En daarin, ja, jullie moeten maar naar de aflevering kijken. Het is echt een aanrader. Hier leer je eigenlijk gewoon, ja, dingen die we dus eigenlijk niet weten over ploegen. Tenminste, hè, als je het niet opzoekt, laat me het zo zeggen. Of als je niet in het, ja, als je geen boer bent, ja, dan weet je dit gewoon niet. Maar het blijkt dus ook dat boeren minder snel ploegen en ploegen dus eigenlijk helemaal niet zo geweldig is. En we kwamen er ook achter dat ploegen in de regen ook niet ideaal is. Waarvan ik dacht dat dat wel kon, maar ja, je kan het beter niet doen. Kijk, je ziet ook dat het nu gewoon echt veel beter gaat. Dus dat is wel nice. Dat is wel nice.
Zo. Dus het gaat echt wel een stuk sneller. Nou, ik zet jullie in de timelapse. Normaal zeg ik altijd in de speedmodus of in de versnelling. Maar ja, dat klinkt natuurlijk niet. Het slaat natuurlijk nergens op. Dus ik ga jullie lekker in een timelapse zetten. En ik zou zeggen, ik zie jullie zo meteen. Zo, en dan zijn we bijna klaar. We moeten hierna nog 1 streepje en dan hebben we eigenlijk alles gehad. Het ging best wel snel. Het is nu 17:39 in het spel. Dus ik heb er 2 keer zo lang over gedaan als de minuten die je hier hebt gezien. Maar het was echt goed te doen. We gaan ook 17 km per uur, 18, dus soms 16, soms 15. Maar dit is echt ideaal. Ideaal, echt ideale snelheid. Deze tractor kan het makkelijk aan. We blijven ook niet hangen of steken of komen moeilijk op gang, zoals we dus wel hadden in de regen. En ja, dit gaat perfect. Dus hierna moeten we even kalk aanschaffen en een verspreider. We gaan even kijken welke we gaan kopen. En dan ja, moeten we dat maar eerst even doen. Ik baal zo ontzettend. Oh. Ik baal zo ontzettend dat ik gewoon die dieren niet meer kan doen. Echt waar. Het is echt balen. Ik vraag me echt af of meerdere mensen dit hebben. Ik vraag het me echt af. Maar goed. We zien het allemaal wel. En anders moeten we toch maar schuren gaan bouwen. Maar dan moeten we dus eerst geld hebben. Tenminste, met kippen kunnen we sowieso beginnen. Want die zijn niet zo heel duur. Dus dan gaan we daar gewoon sowieso mee beginnen. Oh, dan mis ik precies dat laatste stukje. Ik was weer te enthousiast. Dus daar zouden we sowieso mee beginnen. En ja, dan zien we het wel. Hoe en wat. Het was ook zo raar dat alle hekken dicht zaten. Want ik maakte even een rondje door het land. Want ik was al begonnen met ploegen en alles. Dus eigenlijk doe ik het nu voor de 2e keer. Maar ja, ik hoopte dat ik het toch kon fixen. Maar het is echt heel jammer. Echt heel erg jammer. Dus eigenlijk is dat hoekje hier zo waar de kippenren was, is eigenlijk nu gewoon loze ruimte geworden. Want volgens mij als ik kippen neem, die nemen volgens mij veel meer in beslag dan dat stukje wat ze daar hebben. Ja, ik zie het wel joh. Misschien zet ik daar gewoon... Ja, ik weet eigenlijk niet. Ik weet eigenlijk niet hoe we dat gaan doen. Of we kopen het gewoon niet. Ja, ik dacht van weet je, dat stukje waar de kippenren was, dat was maar 6.000 euro. Dat is natuurlijk hartstikke veel geld nog steeds. Maar voor boerenbegrippen valt het dan wel weer mee in vergelijking hoe... Wacht even! Oh. In vergelijking hoeveel andere dingen kosten. Dan is 6.000 euro echt niks.
ga ik dit weer gewoon hier zo neerzetten. Ja, ik denk dat ik die ploeg gewoon even hier neerzet. Ik heb trouwens wel gezien dat je ook een luchtdruk... Ja, spuiter, hoe moet je het noemen? Een luchtdrukmachine kan plaatsen om alleen puur en alleen de vuiligheid eraf te blazen. Dat zou ik ook nog hier kunnen zetten. Dus misschien is dat ook nog een optie. Zoals beloofd zou ik jullie nog vertellen wat Giants heeft geantwoord in de e-mail terug naar mij. De e-mail komt nu ergens in beeld. Ik zou zeggen, als je het volledig wil lezen, druk dan even pauze, zodat je het rustig kan lezen. Maar in ieder geval komt het erop neer dat Giants mij niet kan helpen met dit probleem wat ik heb, omdat de Calmsden Farm map niet van Giants zelf is, maar een mod is die ik heb geïnstalleerd. Wel hebben ze mij goed geholpen in de e-mail, want ze raden mij aan dat ik het beste naar forums kan gaan die speciaal zijn gemaakt voor de engine en modding van Farming Simulator 22. Ze hebben er zelfs de links bij toegevoegd, dus ik ga zeker kijken of mijn antwoord ergens in de forum staat. En zodra ik het weet, laat ik het jullie weten. En mocht je weten hoe ik dit kan fixen, laat het dan ook weten in de comment hieronder. Voor nu wens ik jullie een hele fijne dag. En vergeet trouwens niet te abonneren. We gaan echt goed naar de 100 abonnees, dus daar ben ik echt super blij mee. Echt wauw, gewoon. Ik zie jullie volgende week. Ciao!